VVV kan het niet alleen meer hebben van het bedrijfsleven. Ook andere partijen moeten participeren, stakeholders. En de gemeente Venlo is daar één van. Het lijkt er een beetje op dat de gemeente door VVV het mes op de keel wordt gezet. Want in een paar dagen tijd financiële steun regelen of subsidie bij de gemeente, dat kan natuurlijk nooit lukken. Er wordt al langer gesproken tussen beide partijen, maar tot nu toe is dat zonder resultaat. We zijn het hele jaar op een goede manier in gesprek met de gemeente. Laat me dat ook voorop stellen. Dus ik beschouw het ook niet als het mes op de keel zetten. Maar we hebben wel gevraagd al geruime tijd geleden om mee te participeren in VVV. Net zoals de andere stakeholders dat doen. En daar verwachten we wel snel een reactie op. En snel is al morgen, want dan moeten de financiële stukken naar de licentiecommissie. De Venlose club heeft op dit moment geen sluitende begroting. Enkele tonnen is er tekort en dat brengt de club in de problemen. Wij hebben nu te maken met een verlies van enkele tonnen. Dat verlies is niet afgedekt. Dat betekent ook dat VVV op enig moment in dit seizoen in liquiditeitsproblemen gaat geraken. En daar moet nu een oplossing voor gevonden worden, omdat anders onze accountant ook stukken niet kan aftekenen. Want hij moet de continuïteit kunnen borgen en moet daar iets van vinden. En op dit moment kan hij daar niks van vinden. Dus straks kunnen de spelerssalarissen niet meer worden betaald? Als er niks gaat gebeuren, dan kan dat op termijn het risico zijn. Niet vandaag, maar wel op termijn. Maar er kunnen ook allerlei sancties volgen, bijvoorbeeld in de vorm van puntenaftrek. Mocht de gemeente Venlo niet de helpende hand toesteken, wat dan? Dan zullen wij ons moeten beraden. Dus daar kan ik verder nu, en ik hoop dat u dat begrijpt, niks over zeggen. Maar dan zullen wij ons moeten beraden wat dan de gevolgen zijn. De gemeente Venlo heeft in een reactie laten weten dat ze vooruitlopend op de uitkomsten van een onderzoek geen toezeggingen doet voor financiële steun.